De paarse bloemen van lamsoor werken als een magneet op vlinders. Als in juli de kwelder bloeit, fladdert er van alles rond. Distelvlinders zijn trekvlinders die elke zomer uit Zuid-Europa komen. Hun aantal verschilt per zomer. Soms is er een massale invasie. Op de Waddeneilanden stopt hun noordwaartse reis en daar kan het ervan wemelen. Distelvlinders planten zich voort in Nederland, maar overwinteren er niet. Een deel trekt weg, een deel gaat dood. Een kleine blauwe vlinder doet zich te goed aan lamsoornectar. Het is een Icarusblauwtje. Een bruin zandoogje. Zwart met rode stippen. De Sint-Jansvlinder wordt ook wel bloeddropje genoemd. Al zijn ze eigenlijk nachtvlinders, bloeddropjes vliegen ook overdag rond. Overdag moet een vlinder insectenetende vogels trotseren, maar die deinzen terug voor rode vlekken. Rood verraadt een vieze smaak, de smaak van vergif. Zo mooi als een Sint-Jansvlinder is, zo giftig is hij voor vogels. Vlinders paren door hun achterwerken aan elkaar te klikken. Ze kunnen parend vliegen, maar meestal zitten ze erbij. Deze heivlinders zitten op de grond. Heivlinders komen voor op heide en in de duinen. De paarse lamsoorbloemen van de slufter lijken wel wat op heidebloemen.